Met de Archeoroute Limburg wordt de archeologie in de provincie Limburg steeds zichtbaarder. Afgelopen vrijdag werd er aan de Maasweg in Blitterswijk een nieuw speerpunt toegevoegd en kwam de historie aldaar weer een beetje tot leven. Dat is een Limburgs project eigenlijk, om de archeologie van de provincie op een eenvoudige manier beschikbaar te maken, te ontsluiten. Ik zeg eenvoudig, maar ook wel een beetje spectaculair. Het afstoffen van het imago van de archeologie eigenlijk in de provincie Limburg. Ja, we zijn nu hier in Blitterswijk. Hè. Er is vandaag een punt geopend, om het zo maar te zeggen. Wat kun je daarover zeggen? Dat we in Blitterswijk zijn, dat in ieder geval. Dat het een vindplaats is van het project Gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. En dat is een van de eerste projecten waarbij we met de Archeoroute ook zeg maar, een verhaal ontsluiten, een archeologisch verhaal ontsluiten, wat eigenlijk ook pas net ontdekt is. We hebben die afgelopen jaren onderzoek gedaan in dit gebied. En ik weet niet precies of van dit. Ik denk dat we zelfs van deze vindplaats zeg maar, de rapportages nog niet definitief hebben. Maar we hebben hier wel al een speer staan waarbij het verhaal ontsloten wordt. Het speerpunt is interactief en kan via een speciale app worden bekeken. Ja, we hebben geprobeerd, wat ik net zei, het imago een beetje af te stoffen, ook van de archeologie. Het zijn natuurlijk wel spectaculaire verhalen vaak. En zodra wij eerst opgravingen doen, dan zie je, er komt het publiek kijken en dan is er nieuwsgierigheid. Maar wat je vaak ziet is, project klaar, gebiedsontwikkeling gerealiseerd, zand erover, vondsten naar het depot en dan is het klaar. Soms komen vondsten uiteindelijk in een museum, maar niet iedereen gaat naar een museum. We willen eigenlijk juist dat je het op de plek zelf waar het gevonden is, dat je daar het verhaal kunt ervaren en ook de vondsten kunt zien. Dat is wel heel veel. En wat je dus hier op deze plek kunt zien is een videovertelling op je telefoon. Dus eigenlijk een verhaal zoals je hem in een museum ook gepresenteerd zou kunnen krijgen, maar dan hier op locatie. Je kijkt rond en hier is het ontdekt. De kenmerkende vondst van het verhaal, die hebben we in 3D gereconstrueerd. En die opent zich in augmented reality. Dus het is een videovertelling op je telefoon, maar je kijkt ook gewoon door je telefoon en je ziet de vondst voor je zweven. Of de archeoloog die het verhaal vertelt, die staat hier. Daarmee hebben we eigenlijk een app willen maken die ook een beetje toekomstproof is. Hè? Van, een archeoloog is dat heel gek. Maar dat is wel waar we in geloven. Ja, er staat nu 1 speerpunt. Hè. Komen er meer? Hier in dit gebied Ooije-Wansum komen er 4. Hè, die zijn nu geplaatst afgelopen periode. Dus, we hebben er al eentje staan in Wansum. Hè, de Danser van Wansum is een mooie vondst uit dit gebied. En die is al, ik denk 2 jaar terug ontwikkeld. Wat je ziet in Venray, gemeente Venray en Horst is dat het daar nu ook bij blijft. Hè. We zitten met een aantal plekken hier aan de Maas, maar richting de Peel, er zijn geweldige vondsten ook gedaan in het verleden en daar gaan ook nog vondsten ontdekt worden. Dus wat ons betreft groeit dit door. Hè, we zitten nu al bijna op 60 in Limburg. En, laat dit vooral een beginpunt zijn en zeker geen eindpunt.